Oh, dit is dus echt schattig. Zie je nou die eetjes een beetje tegen? Wat die eetjes? Doe deze. De gouden. En ik wil. Dit is een trompebiesje. En wat is toen kregen? Du is een tent kregen. Maar wij is toen heel blij mee. Wat is toen er meer kregen? Laat me eens even zien. Trein, paard. Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekenvlog. En ja jongens, het is haast Peerske, dus het wordt de hele tijd van wat Peerskeversiering. Check maar even. Nou hoi! Wat hast u hier? Een Peerske takken? Wat gaan we daarmee doen? Vis eieren onderaan. Je gaat versieren van Peerske, hè? Want Maar- het is haast peers-ei speelding. Ik ga een Peerske takken in het hier. Mami, het is toch haast. Het is haast Peerske, hè? En we zijn dan gaan wat mooi versieren. Takjes. Even hier al een beetje versierd. Hier hebben we al Peerskeversiering. Wie nog net, hè? Ja, ze hier al. Snoepjes de lijn. Peerskijkers? Ja. Oh, lekker. En wat hast u van een prachtig mooie jurk al. Waar komt die bij? Tante Femke. Hier is er van tante Femke gekregen, hè? Oh, ben je eens tot de strooien? Ben je pepernutten? Lees maar op de tafel, want wie wonen ze hier bij inprikken, hè? Bij deze. Wow, deze. Grut, hè? Oh, nee. Dat we ze hier aan zo mooi bij. Hier. Poep. Let wil je. Nou, maar ja. Kijk echt. Vaart hier niet lekker. Wat ben je met deze takjes wij? Uit de verlom, hè? Ja. En hoe vaart hier echt? Bij de verlomde wie een... Nou, gewoon bij meeste boeten in zo'n kroren. Ga even kijken naar die takjes. Dat vind ik wel leuk. Nou jongens, al die mooie kleurtjes. Wat eerder hier hele mooie peerseikens uit zacht, hè? Van alles en nog wat. Echt heel leuk. En hier nog een peer van mijn prinsessen dingen of Minnie Mouse, hoe die het? Disney, Minnie Mouse. Echt heel leuk. Oh, dit is dus echt schattig. Zie je nou dit eetjes een beetje tegen? Wat die eetjes? Maatje? Cute, hè? Nou, volgende maar. Wauw, ik zit even chillen, toch mooi? Maar dit is een shim. Wauw. Is dat goed? Ja. Nou, zetten we hem weer op zijn plak. Even shim. We kunnen hier echt wel iets van peers-eikens in dwalen of zo. Ja, dan mag met mijn peerseikers kipje. Maar we gaan ook geen peerseikers. Maar van die chocolade-eikers bedoel je? Nee, ja, dat is wel een goed idee. Die kunnen we er wel mooi vastzetten, hè, heren. Zullen we hem hier mooi bij zetten? Het maatje. Aha, ik ken wel peers-eikens van een meisje. Meidje? Nou, mama zou zien hoe leuk, jongens. Helemaal gezellig. Hier heb je dit als joh. Trouwens, bij mij wij, het eten is klaar, kom je hem te scheuren. En dit is weer een drek. De J van Jelke. De W van Wal. De B van Boersma. De S van Zaken. Oh, happy day. De T van Chips. En de Y die moest nog komen, hè? Van Ildau. Die zullen we een keer nog even ophellen. Die wie er nou net. Die op. Vetskap. Nou, het ziet er echt heel fleurig uit, Ildau. Hebben we van die perfecto momento in. En doe eens nou eikens, meidje? Ja. Mag ik een peer voor die uittekenen? Of lukt het zelf? Ik ken het zelf wel even mee. Nou, dan gaat Ilde nog mooie peerseikens. Maar ik heb daar het mandje met peerseikens nog delsen. Dan gaan we een heel fleurig peerske-aaihoekje, dacht ik. Nou, en ik denk dat er nog een paar echte peerseikens komen. Maar toch heel nou? Ja. Die vind ik wel heel heerlijk. Heel schattig. Ik zes slag. Nou, lekker fleurig toch? Dat dacht ik. En ben ik met Ilde nog even te shoppen best. Ik moest wat poppen cadeautjes gaan. En Ilde mocht wat leuks, het ziekje. Nou, het werd al een echte diva. Dat kan ik je wel vertellen. Want ze weer helemaal in de wolken. Maar iets wat ze op zichzelf plakken kon. Niet door? Ik wil achterom, kun je wel los. We zijn even bij Mien. Want we moeten een cadeautje hebben voor de baby van Niels. Hoe heet die ook alweer? Wist het nog? Zitten. Nee, Finn. Finn. En
een cadeautje voor tante Wieke, want die had een nieuw huis. Zullen we eens wat leuks vinden kennen? Ja. Verder. Rusje. Misschien deze? Deze? Ja? Die is wel heel schattig, toch? Oh, er zit nog lawaai in, joh. Oh, er zitten gloedjes in. Oh, En deze. en een lampje. Dat is wel leuk, ja. Ja. Ja, Hey, misschien wel meer wel een mooi pakketje voor je meidje met al je dingetjes bielkoor. Denk je dat dat een goed idee is? Ja. Ja, En ook even deze uitpan. misschien kun je dit direct proberen. Je maakt echt nog even een cadeautje voor tante Wieke, want die gaan naar je huis. Je sites vind ik wel leuk. Die onderzettertjes, dikke tuut. Wat zit er nog meer op? Gezellig bij Memo een koffie, lekker kopje koffie. Wel heel leuk, zoiets. Het is toch iets zachtelijk met me zijn shin. Oh, maar we die thuis aan voor opplakken? Ja. Ken je dat wel op die nageltjes? Ja. Oh jeetje. Nou, die waren dan. Ja, ja dan. Ja, jongens, al je zo'n leuk spul, hè? Maar eentje is genoeg, hè? Dan nemen we die nageltjes maar, kunnen we die aan thuis en plakken. Nou, er wordt zo'n doos wordt van Finn maken. Er komt fancy naam op, hè? En dan gaat minder al je cadeautjes in van huis. Dat is handig, toch? En we gaan nog een leuk plankje voor van tante Wieke. Die gaan naar huis, dus en al iets kerstje erbij. Nou, gaan we nou nog even het leukste erin, want even inpakken. Dan kunnen we nog even sneupen. Kijk, al je zulke leuke tronkers hier dan, hè? En bekers. Ja, Ik wil deze. de gouden. En ik wil... Is er ook een tronkenbie? Ja, die. Die had erbij, denk ik. Of nou? Ja. Dat vind ik wel mooi, denk ik. Zullen we die eraan? Ja, Nou, dit zie ik vind ik ook wel leuk. Ja, top. Dit ook leuk voor zaken. Ja. Met de dino. Zullen we dat leuk vinden? Of is er nog oren leuker? Wat is voor zaken leuk? Dit vind ik wel leuk, Krietje. Ja, stoepkriet. Dat is ook wel leuk, ja. En je wat meer fampers. Wie ga je nog met beestjes en met auto's? En dat vind ik net leuk. Oh, dit vind ik wel heel schattig, Hilda. Dat is ook wel heel leuk. Die wil ik van zaken. Nou, van zaken net. Maar doe eens die oren leuk zacht. Ja, dit is wel leuk. Die door. Oké. Nou, zullen we eens zien. Dit is maar de dino's. Wil je de tronken pakken? Jawel. Top. Ik zet alleen te twijfelen tussen de beker. Ook deze beker dan zullen we die, maar ik kan deze ook wel gaan. Deze Dat keer wel. met mij. Ja. Oké, gaan we naar de kassa. A few moments later. Oh jee, wat ben ik goed slagen. Oeh, doe kist al net meer wachtje. Zullen we de aannemen testen? Ja, wat zit er nog meer in die tas? Misschien. Wat zit er? Oh, stoepkriet. En maar je dit eens even zien. Want tante Wieke en ome Daan die hadden een huis, hè? Maar ze zien hoe leuk cadeautje dit worden is. Dat is toch grappig? Gewoon echt zo'n hoeske. Daar zit het cadeautje dan in. Een kjeske en een bordje. Wat vind je ervan? Grappig, hè? Nou, wat zie ik nog meer? Van die megatassen. Ik hier laatst net al 2 hellen, maar ze best zo handig, ik doe wel meer. Een tromke voor Ildo en een tromke voor zaken. En een beker voor Ildo. Mami. En een beker voor zaken. Kijk, wel in knippen. Oh, ja. En nog een mooie tas op mijn wij. Krijg ik ze eruit? Zal ik die eens even helpen? Van, ik kan Ildo net meer wachten, jongens. We gaan nagels plakken. Dat geven we er maar, meid. Ik kom bij die zitten. Dat is even shit. Ja. Het is heel Ik denk wel dat ze er heel gauw aangaan. Het is wel mijn sticker, hè? Past dit op die wiersvinger? Dat is ook wat grut, hè? Misschien op die toer? Oeh, plakkie, plakkie. Kom hier dan maar in toeken. Die past wel, hè? Ja. Waar past die nou? Dat is niet. Dat is in het middel, denk ik. Jongens, maar die moet even zien hoe mooi. Wauw. Blijf je bij? Ja. Ja, dat deze snack had staan. Ja, dat ik heel vaak. Maar ja. dan oren. Ja, echt heel mooi. Maar dan mijn niks erop. Nee, dat vind ik wel heel mooi. Goed schat. En ja jongens, ik ga van alles bedenken, maar er moet echt wel eens even hoershimmelen worden. Dus ja, ik ben echt wel een soort van huisvrouw, ja. Check maar. Ja jongens, San, die is het joert.
het wordt heegtijd om weer even wat op te roemen, te hemelen en wat was te doen. De andere dagen net heel dol een tak aan en dat zinnig me net. Ja, hoe ik dat altijd doe? Nou, best, het begint, ik hou ook graag van netjes en opruimen, maar tot de weken heen begint het al je tabben te rommelen. Je lijkt wat brul, daar lijkt wat brul, dat hoekje lijkt wat brul, daar lezen wat enveloppen, wissel. Overal lijkt wat. Op een trap lijkt wat. Nou, dat. Heel vervelend. Maar ja, in een huis moet echt geleefd worden, dus dat is prima. Maar wat ik nou doe, is eerst even een snelle slag er doorheen. Even alles opruimen. Hildo haar knutselhoekje biggelies. Dan had ze weer alles uit de man. Hele hindert niks, moet ik beroep worden. Maar alles even skiften en netjes. En wat voor het keer wat voordwaan. Dan zit ik de was even opteren. En dan even hemelje. Ik wil vooral hier even de ruten doen. En dan kan nog een tak om ook nog een dweil door de vlier helje. Maar sowieso even de ruten van binnen. Dan... ja, juist om een uur als 4, dan komt dat centje mooi erop. En ik denk, oh jee, dit is net zo best. En het komt echt, die ben hier van die stickers gewoon, van de winkel, die kregen ze erbij. En die had ze al op een ruiten plakt. En ik vind dat op zich net zo slim. Ja, maar ja, er zitten natuurlijk ook die vette vingertjes wat omheen. Nou, dat dan inderdaad in deze tijd van het jaar, die zinnen dan zo mooi op een ruiten schiet, dan word ik daar net per se heel vrolijk van. Dus ja, een huishoudelijke takendij. Nou, hier eerst maar eens even beginnen. Speel even netjes. En de dappen horen wij erop, want Hildo is nog wel eens iemand die te dappen soms wat helemaal doet. Maar dat doe ik niet. Nou, valt me niks aan. Zit hier net nog wat dappen op. Hier is hier zonder dap. Een ziekje. Nou, tje. Liek het alweer hier los. Als ik dit nou naar de baters kan brengen, dit keer voort, die het biedt bed, die kan in de vaatwasser en die biedt de schoon. Volgende hoekje, dit even een kant, dit is al je weer skin en fris, het knek oproemen. Jongen, hier nog een mooie tekening, nou, die kan er echt wel op. Ze had zelf tekenen, 2 stukjes in en een rokje, jongen. Zo schattig. Ekleer. Dat is kleer, dat kijk aan, ik bied de ruiten te mijnen. Met een venster maakt het mooi wat leger. Dat, die hel ik aan wel helemaal leeg, maar dat in ieder geval wat ruimte er is. Ja, volgende hoeken. Tada! We komen er wel. Nou, ik geloof dat ik hartstikke fier ben dat ik het ruit helemaal in ken. Nou ja, en dan, wat er mij wel eens vregen, is dat dan het enigste was toe dorst, vloggen. Nou nee, absoluut net. Ik vlog eigenlijk maar een heel iets stukjes uit mijn dagen. Dus echt net de hele dagen. Ik ben dus echt gewoon huisvrouw. Ik doe nog heel veel oortaken voor de omroep. Programma's echt vol produceren. Afspraken meidje, locaties plannen. Al dat soort dingen. Dus nee, dat is net zeker net het eerste dat ik doe. Daarna doe ik natuurlijk nog een soort met muziek en theater. En allerhande dingen. Boeken schreeuwen. Dus... ja, en als ik heel leuk ben, vind ik altijd het huis omkant en hemelen. Ik hemel dan wel wat. Ik vind altijd wel heel lekker muziek, jongen. En gewoon lekker even de kop leggen, lekker gingen. En dan, als je het eindresultaat, dan ben ik heel erg happy. Dus, nou ja, het werken, alles wel lekker skinnen en opruimen. Dat doet meisje toch echt wel weer goed. Ja jongens, en toen kwam toch echt wel Hildo haar hechtepunt van de week. Hè? Want Hildo hier al je moois van haar squashzuske Bente kregen. Bente die komt elke keer mij wat spul en dan bij Hildo dan haar. En er zit een heel volle verklaringsklein bij. Nou, Hildo had even show wat ze gekregen had, maar echt prachtig hoor. Check maar even. En wat is toen kregen? Toen is een tent kregen. Maar wij is toen heel blij mee. Wat is toen er meer kregen? Let me eens even zien. 3, 2, 1. Oh. Wauw. Nou, kom hier eens een beetje heen en draai ze een mooi rondje. Dit lijkt het wel een beetje op een trouwjurk, hé. Wauw, al die mooie diamantjes erop. Een hele grote rok. Prachtig. Zullen we nog hier aan? 3, 2, 1. Oh, nou best een echte zuster zeker. Laat me eens even zien. Ja. Oh ja. Kist u in het ziekenhuis werken of bij de dokter? Draai ze een rondje. Het past echt al je perfect, hè? Wauw. 3, 2, 1. Oh, Arielle en Rek. De lietse zeemermin. Deze vind ik zo leuk. Mij vroeger extra soort fan en gouden.
Echt prachtig. En het past al heel zo mooi. Nu hebben we nog die favoriet tank. 3, 2, 1. Oh, de circusdirectrice. Ja, ik snap wel dat dit die favoriet is. Want hier glinst het ook zo mooi, hè? Wauw, echt heel mooi. Dat gouden tasje past er wel heel mooi bij, hè? Ja, de pantoffels kunnen er ook wel bij, jongen. Maar hier is nog meer kregen, hè? Alweer, nou, hier spelen elastiekjes en zo. En nog een pietenpakje. En nou, nog meer leuke hierbandjes en spultjes en boekjes en toffels. Maar het wordt toch lekker, want hè? Oh, zit hier band nummer tof. Nou, al hier leuk spul. Oh, ik had ze verkeerd op. Oh ja. Nou, prachtig net. Dus die is heel dagen aan het verklaaien. Die is helemaal in de napjes, maar al haar mooie verklaaiensjurken en pakken. En, dus echt heel erg bedankt, Bente, voor deze naaienwoord. Ja, jongens, dit wie hem dan alweer de vlog van de week. Na je weekend ben ik weer. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toen kom heet en via het net de chill te downloaden voor je tablet of telefoon. Want na het vlog. Hey hoi.